Yo, ik ben Devin. En ik ben Tim Tigran. Wij gaan naar een garage vol oude auto's. Je kijkt naar Seekers. Midden in een boomwijk. Tot en met 28 juli is het Stormbaan Festival 2019 in Zoetermeer. Wij zullen er op 19 juli ook zijn, dus wil je een fotootje met ons, even een praatje maken, dat kan. En we laten ook nog een stapel stickers achter die je heel de week daar nog kan pakken. Dus lijkt je dat leuk, check dan even de link in de omschrijving om te reserveren. We zien jullie daar! We zijn nu net het gebouw ingegaan. Er schijnen hier heel veel oude auto's te staan. Laten we hier gaan kijken of we wat kunnen vinden. Wat wel vet is, is dat dit een locatie is waar nog heel veel staat. En dat vind ik zelf altijd wel tof, want ja, anders heb je zo'n locatie en zijn alle kamers leeg. Maar hier valt dus nog echt wat te zien. Er ligt ook behoorlijk veel zooi, man. Maar dit zijn ook echt allemaal auto-onderdelen, gast. Ik zie hier een veer, een van een borstel, schermpje voor je ruit. Krank. Maar ik denk dat het echt vet wordt als we die andere hal in gaan. Dus laten we er weer uit gaan. Dit is eigenlijk een klein kamertje en dan gewoon die handen in dalen. Oké, idee. We willen natuurlijk niet op de normale manier naar binnen. Dat kan natuurlijk ook. Maar we kunnen hier ook gelijk naar de tweede verdieping klimmen vanaf de buitenkant. Dus laten we dat lekker gaan doen. Hij eet lekker, bro. Dev, kom snel, man. Het is fucking eng hier binnen. Bro, ik greep gewoon op in glas. Ja, dit is allemaal boekhouding of zo. Ja, dit is echt. Ik weet het niet eens. Wat staat hierin? Wat zijn die cijfertjes? Geen idee. Dit is gewoon een telefoonboek. Oh, ik zie bloed. Def. Kom, we gaan verder. Gast, maar dit is boven. Hier gaan niet eens die auto's staan. Ja, ik zie auto's. Zie je auto's hierboven? Wat? Maar weet je wat ik denk? Het ligt een beetje op mijn berg, dus waarschijnlijk is dit een verdieping en daar is het in één keer weer plat. Oh shit. Zijn het allemaal dezelfde soort auto's of niet? Ik weet het niet. Het lijkt er wel even zo op, maar ik denk het niet. Gast, dit is toch belachelijk? Dit heb ik nog nooit gezien. Mensen hebben hier ook aardig fikkie gestoken, man. Ja, dat is wel altijd jammer. Super zonde. Volgens mij zijn hier ook heel veel dingen gewoon gejat. Maar zeker auto-onderdelen. Wat? Een boot. Een boot. We laten de auto's eventjes. Daar gaan we straks nog eventjes verder naar kijken. Maar nu eerst deze boot checken. Dat is alleen de onderkant van een boot, hè? Wat doet dit hier überhaupt? Ik weet niet. Ik denk dat gewoon gefixt wordt hier, man. Die tak daar zo, die is... Helemaal doodhout, hè? Ja, die is breekbaar, man. Hij is daar gekraakt ook. Waar ik nu sta is niet goed. Maar kijk waar jij staat. Doodhout. Ja. Zie je dit? Ja. Ik ben echt bang dat ik weer een zak krijg. Bro, zullen we het dak op gaan? Ja, sowieso, man. Ik moet even je camera even pakken. Jezus. Ja. Dit is hoe we dat doen, even. Ja.
Ga je springen? Ja, denk ik wel. Deze is niet stevig, hè? Ik ga zo gelijk wat okay. Die boot houdt het denk ik wel, maar ik twijfel meer over dit dak. 3, 2, 1. Oh, die ging best goed, man. Ja. Ging veel beter dan ik dacht. Ja, dat ging veel beter dan we dachten. En nu kunnen we hier gelijk het dak op. Let's go. Heel die bus gaat ook heen en weer, hè? Juist. Yes. Lekker man. Zo, dit is een lauw dak. Ik weet niet of we hier op moeten gaan staan. Kom, we gaan Govert laten schrikken vanaf hier. Stevig gewoon. Kom, we laten Govert schrikken man. Gaan we Govert weer pranken? Dat is iemand die aan het schieten is. Yo, what the fuck? Dat is iemand die aan het schieten is. Yo. Nou, gewoon alleen laten schrikken. Gewoon laten schrikken. Oké. Maar voor jullie kijkers, laat even alvast een duimpje omhoog achter. Abonneer op ons kanaal. Wij gaan Govert en Mark even goed laten schrikken. We zijn nu Govert en Mark aan het zoeken. Ik had verwacht dat ze hier in die garage zouden zijn, maar nee. Huh? Vanuit dit punt kunnen we echt dikke shots maken, want we kijken gewoon bovenop die auto's nu. Volgens mij is dit hier de hotspot, alleen kunnen we Govert en Mark nergens zien. Dus ik weet niet waar ze zijn, misschien pranken ze ons wel nu def. Wie weet, wie weet. Deze auto doet me echt denken aan een oude, lage Amerikaanse auto. Hij is ons gewoon aan het filmen, geen idee. We moeten dus even originele content hebben, dus ja. Oké, ze schrokken misschien minder hard dan we hoopten. Tim. Dat was weer even leuk. We gaan nu naar hun toe, laten we nog even de laatste auto's zien. Ik hoor de mensen uit de schil. Ja. Hey. Je hoort de mensen zo, hey. Rustig droppen. Ik hoop niet dat je heel veel. Niet in het midden springen in ieder geval, gewoon die rand. Ja? Ja. Lekker. Yo boys, heb je veel gezien? Of wat is er? Nee, die geschreeuw van die mensen. Ja. Oh, buiten? Ja. Oh, dat was echt? Zo van, hey. Oh, echt? Ja, dat heb ik weg moeten. Ja, ik ben net al door het raam heen gegaan, hè? Ja, dan moet je eruit halen, man. Ja, man. Ja. Hey, laten we eruit gaan, ja, dan. Ja, beter gaan we snel weg, man. En ze hebben hier ook recent fikkie gestookt. Maar daarvoor denk ik ook dat al die mensen soort van zo in paniek zijn gelegd. Natuurlijk. Ja, dan zijn die mensen, straks gaan ze weer dingen slepen. Ja. Dat doen we natuurlijk niet. Dus laten we snel weggaan. Ook al is deze locatie echt volledig getrashed, alles... Ja, bijna alles is kapot. De ramen zijn allemaal kapot. Het is wel vet om te zien. Ik weet natuurlijk niet hoe het hier voor eruit zag, maar ik denk wel een stuk mooier dan hoe het er nu uitziet. Ja, goed daar. Ja. Het is wel een hele bank van een bus. Wat? Zij is hier. Allee, gaan we. Lekker man. Let's go. Oh, thanks. Lekker man. Oh, kijk dit bot, gek. Hoe is dit? Your last minute film. Enorme bot. Dit is gewoon mijn hand. Yes. Jongens. Safe. We zijn free, man. Lekker. Lekker hoor. Abonneer op ons kanaal.
En vergeet ook niet even het kanaal van Govert en van Mark te checken. Staat in de omschrijving. Sowieso. Wij gaan lekker eten. We zien jullie de volgende keer weer. Laters! Ik hoor de mensen bij het schreeuwen. Ja. Hey. Ja. Je hoort de mensen zo, hey.